Het is mid-maaien en het is druk op de ijsbaan van Dokkum, maar net maar reetrieders. De skutters van Hamburger Shitclub Boreas hebben de komende maanden haar thuisbasis op de ijsbaan. De club wie al een periode dakleers zoent het eigen clubgebouw in 2015 terug brandverlenging. Nevens de skutters is de match met de ijsvereniging perfect. De ijsvereniging, de ijsclub hier, die moet sowieso eigenlijk wat meer promotie aan ons sport in de regio. En wij hier al een keer bij de gemeente jongen van wij zieken weer naar een boetenzitlocatie. En toen had voor mij weer de wethouder van de ploeg, die had dus in contact met elkaar bedacht. Die zei van hey, wacht eens eventjes, ik ken nog een bootshitvereniging die snakt naar een boetenzitruimte. En de ijsvereniging die ziek het juist niet meesken om boeten te zitten. Of tenminste om in de zomerperiode boeten iets te doen. Dus dat is een hartstikke mooie combinatie, absoluut. Boreas treft het, want de ijsclub is ik nog dwande met plannen om een nieuwe kantine te bouwen en het terrein verder te verbeteren. En ik financieel kind de skutters blied wezen. Wat we hiervoor moeten betalen, dat is een nimmer een schijntje wat dat betreft. En dat kun je merken dat de ijsclub die wil zo vol mogelijk de sport promoten. En had net echt een winstoogmerk in. De kosten met dek worden, stroom, elektra en dergelijke. En dat is waar wij voor betalen. Dus wij kunnen het geluk net op dit moment wat dat betreft.